Journaal. Vers van de pers. Iets heel anders. Romeo y Julieta. Romeo en Julia. Het is een klassieker van William Shakespeare en die wordt binnenkort opgevoerd door Curaçaose acteurs in het Papiaments. Hoe zich dat precies af gaat spelen, daarover hadden we een gesprek met de grote vrouw achter Elisa Academy, Raiseline Elisa. En zij legt uit hoe het er nu mee staat. Het is heel spannend allemaal. Want we zijn met Romeo en Julieta begonnen. Toen dachten we, ja, we gaan maar een voorstelling maken. Maar het is eigenlijk een hele grote voorstelling geworden. Onze eigenlijk eerste grote voorstelling. We zijn in september begonnen eigenlijk meer. Want we zijn van derdejaarsstudenten die dan bij Elisa Academy al een tijdje, al 2 jaar les bij ons krijgen. En we zijn in september begonnen, heel langzaam echt scripten lezen, analyse doen. En pas in december, volgens mij was het zijn we op de vloer gegaan. En tot nu toe, ik moet echt eerlijk zeggen, de taal is dan voor de jongeren wel een beetje moeilijk. Omdat het is wel in het Papiaments, het is vertaald, maar het is een hele poëtische taal. Het is een hele poëtische taal en dat zijn ze niet gewend. En dat vinden ze eigenlijk, denk ik eigenlijk meer uitdagend. Maar het gaat de goede kant op. We hebben nog een tijdje om te repeteren, maar we zijn bijna klaar om deze super prachtige voorstelling aan het publiek te laten zien. Het is 5, 6, 7 april in de aula van Habai. Klopt. Ik zou zo vragen over de kaartjes, maar het is in ieder geval iets bijzonders. Hè? Omdat het een grote Shakespeare-voorstelling is in het Papiaments met jongeren die daarmee voor het eerst voor het grote publiek gaan optreden. Ja, en heel veel mensen weten het niet, maar het is eigenlijk een tragisch verhaal. De jongeren wisten het zelf niet. Want ja, heel veel metafoor voor liefde gaat dan over Romeo en Julieta. Maar heel veel mensen weten niet wat het einde is van dit verhaal. Ik ga het ook niet verklappen. Daarvoor moeten ze gewoon komen. Ja, daarvoor moeten ze gewoon komen. En het is 5, 6, 7 april. Ja. En zoals ik al aangaf, ik zou nog vragen over de kaartjes. Die kunnen worden afgehaald of gekocht worden bij Elisa Academy aan de Bargestraat 29 in Scharlo. En natuurlijk bij de acteurs zelf. Maar Raiseline Elisa die zegt dat het altijd gezellig is als mensen langskomen aan de Bargestraat. Om daarmee ook te zien hoe het gaat met de voorbereidingen. Na Raiseline Elisa sprak ik ook met de acteurs en die stellen zich voor in dit fragment. En ik vraag ze hoe het gaat met de voorbereiding. Hi, mijn naam is Sean Curtis en ik speel de rol van meneer Capuletti, vader van Julieta. Ik ben Tanea Manieke en ik ben mevrouw Capuletti, moeder van Julieta Capuletti en ook de nicht van Julieta. Hoi, mijn naam is Guillaume van Eycker. Ik speel Romeo Montecchi. Dus Romeo, ben jij dan de hoofdrolspeler? Yes, één van de hoofdrollen natuurlijk. Ik en Julieta. Hoe gaat het, de voorbereidingen? Ja, gaat goed. Is wel een beetje moeilijk om al die tekst te leren, want het is heel veel tekst en ook grote woordjes. Maar het gaat wel en het gaat zeker iets moois worden. Goed zo. Ja. En hoe gaat het met jou? Ja, ik vind het echt spannend en leuk om met de cast te oefenen en de rollen in te zijn in de rollen. En ja, voor mij is het een beetje moeilijk, want ik moet 2 verschillende rollen die echt verschillende karaktereigenschappen hebben. En dat moet duidelijk zijn. Maar met de hulp van Richai gaat het wel echt goed. En ik voel me goed voorbereid voor. Je hebt ook geen angst om dadelijk op het podium te staan? Nee. Goed zo. En hoe gaat het met jou met de voorbereidingen? Ik denk het gaat goed. Eigenlijk vind ik het meest leuk om op de vloer te spelen. Ja. En eigenlijk echt de rol te vinden en te zoeken wanneer ik op de vloer ben. Het is meer over de reactie en de energie die ik krijg van de medespeler en dan met die werken. En hoe gaat het met de tekst? Lukt het om alle tekst te onthouden? Ja, het lukt wel een beetje nu. Echt is het echt overschrijven en dan dat herinneren en zo op vloer oefenen en zo krijg je de tekst.